And I just fell in love with it. I mean, I came here just to have a wonderful experience because it's a unique city. It reminds me a little bit of Venice because of the canal. Ik ken ik naar Grön, maar ja, het is gewoon lekker dichtbij, dus we hebben net. Elke student had zijn eigen reden om in Ljouwen te studeren. Duidelijk is wel dat heel iets meer mensen kiezen voor Ljouwen als studiestad. In 2012 waren dat er meer dan 5000. Dit jaar houden meer dan 6000 studenten haar inschrijven voor een nieuwe studie. Dat betekent zo'n 15% meer. De tanname is te verklaren om studenten nou nog zeker binnen van studiefinanciering. Er kiezen een soort afstudeerde mbo'ers voor een hbo-vervolgstudie omdat ze geen baan vinden kunnen. Van de middag binnen zo'n 3000 studenten in de Ljouwerte binnenstad om alvast wat van de sfeer te proeven. Het is voor het eerst dat de introductie organiseren is door alles kwam in gearworking met de gemeente. Nou, de gemeente Leeuwarden vindt het heel prettig als hogescholen natuurlijk samenwerken. En daarnaast een warm welkom voor alle nieuwe studenten in Leeuwarden is natuurlijk ook in het grootste belang van de economie. Ja, leuke barretjes, leuke kroegjes en het is altijd wel gezellig, er is altijd wel wat te doen. Dus dat gaan we deze week ook even uitvinden. Meer studenten in de stad is gunstig voor de Ljouwerter ondernemers. Ze verwachten wel een paar centen te verdienen om deze nieuwe doelgroep. Het gaat om woonruimte dan, het gaat om banen, het gaat om geld uitgeven. Dat kunnen studenten erg goed, gelukkig. Dus ja, daar hebben we heel veel profijt van als stad. In oktober sluit de inschrijving en wordt het definitieve aantal studenten bekend.